Lezing uit het heilige evangelie van onze Heer Jezus Christus volgens Matthäus. Lof zij u Christus. In die tijd vertelde Jezus zijn leerlingen deze gelijkenis. Het is met het rijk der hemelen als met 10 meisjes die met hun lampen uittrokken de bruidegom tegemoet. 5 van hen waren dom, de andere 5 verstandig. Want de dommen namen wel hun lampen mee, maar geen olie. De verstandigen echter namen met hun lampen tevens kruiken olie mee. Toen nu de bruidegom op zich liet wachten, dommelden ze alle in en sliepen. Maar midden in de nacht klonk er geroep: daar is de bruidegom, trekt hem tegemoet. Meteen waren al de meisjes wakker en maakten hun lampen in orde. De dommen zeiden tegen de verstandigen: geef ons wat olie, want onze lampen gaan uit. Maar de verstandigen antwoordden: nee, er mocht dus niet genoeg zijn voor ons en jullie samen. Ga liever naar de verkopers en haalt wat voor jezelf. Maar terwijl ze onderweg waren om te gaan kopen, kwam de bruidegom. En die klaar stonden, traden met hem binnen om bruiloft te vieren. En de deur ging op slot. Later kwamen ook de andere meisjes en zeiden: Heer, Heer, doe open. Maar hij antwoordde: voorwaar, ik zeg u, ik ken u niet. Wees dus waakzaam, want gij kent dag noch uur. Woord van de Heer, wij danken God. Zusters en broeders, dit evangelie, bijna op het einde van het kerkelijk jaar. En dan voel je al dat er een spanning komt. Hè? Het kerkelijk jaar loopt ten einde. Binnenkort is het de advent. We moeten nog Christus Koning gaan vieren. En nu de keuzes moeten gemaakt worden. Of ja, hoe je het ook wendt of keert. En dit is ook op het einde van het Matthäus-evangelie. Er zijn verhalen over dat Christus terugkomt om de schapen van de bokken te scheiden. En hier gaat het over de meisjes en de bruiloft. Een geliefd thema bij Matthäus. De bruiloft met de Heer te mogen vieren. De 5 dommen die het eerst genoemd worden, omdat ze vergeten olie mee te nemen voor een kruik. En de 5 verstandigen die voldoende olie hebben. Als ik het evangelie hoor, telkens weer, dan schuurt het toch een beetje bij me. Want waarom delen ze niet? En dan hoor je dan zeggen, ja, er mocht dus niet genoeg zijn voor jullie en voor ons. En dan denk je, ja, dat kun je toch wel verder zien. Maar dat is te gemakkelijk gedacht. Hè? En misschien, die wijzen zijn natuurlijk wijs. Want er mocht wel eens niet genoeg zijn. En een bruiloft mag toch niet in het water vallen. Voor een bruiloft, daar doe je toch alles voor. Dat moet een mooie dag, zo niet de mooiste dag van een leven worden. Dus daar moet je alles voor doen om het feestelijk te maken. Dus ik snap dat wel. Maar waar gaat het over? Augustinus zegt, die kruiken staat eigenlijk symbool voor het hart. En de olie, welke olie zou voor het hart zijn, die brandstof geeft, dat is natuurlijk de liefde. Ze zijn onverschillig voor de bruidegom. Kijk, als je echt van iemand houdt en meeleeft met de bruiloft en de bruidegom, die de bruiloft kon vieren, dan wil je er alles aan doen dat het een goede, gezegende dag mag worden. Zij zijn onverschillig. Ze zijn niet goed voorbereid. En ik denk, dat is misschien het punt waar het hier om gaat. En zij die genoeg olie hebben, hebben veel liefde, zijn op alles voorbereid voor als de bruidegom komt. En dan is het eigenlijk een prachtig beeld. En ja, maar waar moet je dat gaan halen, de liefde? Dan word je letterlijk de nacht ingestuurd. Want waar haal je de liefde? Als je geen liefde in je hart hebt zitten, waar moet je het dan zoeken? En ze raken dus de weg kwijt en ze komen uiteindelijk voor die gesloten deur. Ik ken u niet. Mensen die liefdeloos zijn, die worden niet gekend door de bruidegom, wiens hart natuurlijk overloopt van liefde. En die van hart tot hart spreekt. En zo is het begrijpelijk dat ze buitengesloten worden. Maar elke mens die moeite doet om liefde in zijn hart toe te laten, die is wakker en waakzaam. Want daar roept het evangelie toe op. Om eigenlijk liefde in je hart te sluiten. Altijd weer opnieuw. Want wie liefde in zijn hart heeft, die houdt het niet voor mogelijk. Maar er gaan deuren open voor mensen wat men anderen voelen. Dat is liefde in het hart. En dat zeggen we in een wereld die op dit moment heel erg verscheurd wordt. Door oorlog en geweld. En het erge is de liefdeloosheid van alle kanten bijna. En de wanhoop.
Maar altijd hoef je al ben je machteloos, je kunt de hoop houden en proberen de liefde te koesteren als brandstof voor je hart. De hoop te houden dat de deuren opengaan van de liefde van de bruidegom. Dat is wat het laatste op het eind van het kerkelijk jaar ons het evangelie wil leren. Zorg dat je liefde in je hart hebt. Amen.